vinden voor een feestje. En dat zou je dan moeten zien. Die shaken. Ik huurde hem niet. Zie je wel? Nee. En er hangt ook een leeg reclame voor een beermerk. Wat vind ik te mogen nemen? Dan mogen we dat ook niet in beeld brengen eigenlijk, hè? Eigenlijk niet. Ik bel hier nog één keer. And then we go to the front side. Oh, het pas geleden nog juist geparkeerd. Ai, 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 ai. Gordijnen dicht, alles dicht. Misschien is shaken tot laat doorgegaan. Of vroeg. Het zit acht. Ja. Ja, dat zou zomaar kunnen. Oei. Puntje onderhoud. Hallo. Ik is alles slapen. Ja? Want? Oktoberfest geweest, hè? Dat zei je. Kijk. En precies wat we al dachten is wellicht ook het geval. Hé, maar is dat echt zo'n feestnummer? Ja. Ja? Ja, van een glasje bier. Oké. Maar heeft er zelf ook een café of zo toes? Ja, klein. Ah, omdat dat bord er hinkt, hè? Ja, klopt. Oké. Je ziet de buurvrouw? Ja, ik woon daar op nummer 31. Oké. Ja. Maar ik kijk wel altijd naar onderweg. Ah ja? Jazeker. Hallo. Hoi. Ik ben Bas. Petra. Petra. Ja. Dus het is al waarschijnlijk in bed liggen. Ik verwacht het haast van wel. Wij zeiden net tegen elkaar, als het in de zomer lekker weer is, dan zou ze veel meer lui boeten. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja. Maar ja, nou wordt het weer wat minder, ook al schijnt het zonke. Ja, maar ja, nu zijn natuurlijk ook voor u weggaan met de vakantie. Ah zo, op de fiets. Ja. Maar die niet. Ik ben pas weg geweest. Waar ben je geweest? Naar Turkije. Lekker gewoon even rond. Heerlijk even niks doen. En over 3 weken gaan we naar Zuid-Afrika. Zo. Wat doen we hier verkeerd, jongens? Ik weet het Wat doen niet. we hier verkeerd? Maar die geeft dus keer op vakantie. Heerlijk. Ja, En wie neemt ze mee? met een minch. De mens. Oké. En je deelt dezelfde liefde voor, Vakanties. ja, maar ook vakanties richting de zon? Maar we doen ook wel wandelvakanties of oktoberfestvakanties. Dus de bent ook op dat feest geweest in Ik ben nu Sittard? niet op dat feest geweest. We gaan meestal naar Mallorca dan. Oktoberfeest in Mallorca? Ja, absoluut. Oké. En dan heeft ze ook het pakje aan en zo, alles Nee, erop- Nee? nee. Dat laat ik een anderen over. Oké. En die mens ook niet? Nee. En hoe vriend ook niet. Want we gaan meestal met z'n allen. Dan gaat je met z'n achten Ja. Agge. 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 Oh, leuk. Leuk. Met 8 man, zo wat Ja, dan. nee, met z'n agge. Ik vind dat leuk. Met z'n agge gaat je dan naar Mallorca. Ja. Een weekendje, een weekje. Ja, meestal van donderdag tot dinsdag of zo. Dat ligt aan de prijzen van Ryanair. Kijk. Daar ga je het om. Ah. Toch? Hey, en dan is dat echt alle dagen doorhalen? Nee, Nu? dat kennen we niet meer. Zo jong zijn we niet meer. Hè. Oh, dat is waar, hè, maar. Dat is waar eenmaal, ja. En dan ben je op Mallorca en dan gaat je dan ook echt naar De biervesten, hoor. de Ja. feestcorner. Ja, Door ja, de, ja. ja. Wat is dat? El Arenal? Ja, in El Arenal, ja. Dus het megafestijn is daar, hè. En dan hebben ze, zeg maar, die bierstraße. Dat is eigenlijk op de straat zelf is dan allemaal muziek en ja, gewoon van alles te doen. Nou is door de laatste jaren ook wel eens wat misgegaan op Mallorca. Dat klopt. Merk je er iets van? Nee. Dat de mensen door zoiets hebben van het mag best wel wat minder van ons? Ja, veel merken het niet. Nee? Maar veel gaan natuurlijk wel in een periode waar niet veel jeugd komt, zal ik het Oké. zo zeggen. Die omzeilt je bewust ook wel een beetje. Nou, niet bewust.
Nee, nee. Het is gewoon dat we dat fijn vinden om naar die bierfesten te zijn. En die zijn zeg maar vanaf half september tot half oktober. Oké. En die jeugd gaat meestal juli, augustus. Komt ze dan ook de meest bekende slagerstars tegen door? Nee, dat Nee. is veel vies tegen. Oh, dat valt vies tegen. Ja. Oh, ik dacht dat die door allemaal een abonnement hadden. Die Nee. Duitse slagerstars die... Nee. oh. Dat veel vies tegen. Die Oké. gaan allemaal naar München. Hè. Aha, dus niet met het Oktoberfeest. Nee. Oké. En in Zuid-Afrika, wat gaat je door doen? Gaat je er een beetje rondtrekken? Ja, we gaan een rondreis maken vanaf Johannesburg. En dan? Ja, van alles gaat. We gaan ook naar het Krugerpark en naar Zoaleta of wie heet dat allemaal. Ja. Maar ik werk bij Zuiderland. Ik weet niet of ik dat mag benoemen Ik ook natuurlijk. niet. Oh, Ja. dat weet ik niet. Wat huis ze door? Ja, ik ben cliëntbegeleider op een psychogeriatrische afdeling. Mhm. Niet? Is dat Voor- pittig werk? Ja, best wel. Dus voor dementerende mensen. En we hebben daar een personeelsvereniging binnen het hele Zuiderland. Uh-huh. En we gaan met 100 man van de personeelsvereniging daher. Naar Zuid-Afrika? Ja, naar Zuid-Afrika. Met 100 man? Met 100 man. Dat is nog eens een personeelsuitje. Ja, dat is een paar. Ja, maar het is zelf betalen. Hè. Oké. Chris, niet alles gratis en voor niks. Goh, en dan zien ze elkaar al zo druk op het werk en dan gaan ze ook nog samen op vakantie. Maar ja, goed, het is Zuiderland breed. Hè. Ja. Het zijn duizenden Ja. mensen, dus ik denk dat ze er misschien 10 kent wat met gewoon. Oké. Want Maar dat is van echt tot en met Berg, Steen, Geleen, Sittard. Zo groot is Zuiderland. Hè. dus de mogelijkheid is er om dat te doen, maar niet iedereen hoeft op per se mee naartoe Nee, te je moet gaan. sowieso al lid zijn van de personeelsvereniging, wil ze zich kunnen aanmelden. En als ze zich dan aanmeldt, dan wordt ze of uitgeloot of niet. Dat ligt eraan. Oh, er is ook nog loting. Er is een loting, want nu we kennen 100 man met. En dan heeft er zich net op de 200 man aangemeld. Ja, Populair. ja. Maar wat doet je nog meer met de personeelsvereniging? Aan leuke Eigenlijk dingen? van alles. 12 december gaan we naar Münster, kerstmarkt. Gewoon simpel kienen natuurlijk. Uiteraard. Maar dat is eigenlijk heel veel met hun. Ze hebben heel veel activiteiten. Dat kennen ze ook bijvoorbeeld bloemschikken of kookcursus. Ja, ze hebben gewoon heel veel. Hoop ze nou, is het die eerste keer in Zuid-Afrika? Ja. Oké, en de mens schiet mee? Ja. Dus de aanhang mag mee? Ja, mogen Oké. ze met aanmelden. Of moet hij ook lid van de nee, personeelsvereniging? Oké. dat hoeft niet. Hoop ze dan ook als ze naar het Krugerpark is, dat ze de Big Five gaan zien? Ja, dat hoeft voor zeker. Krijg ze door een garantie voor ook? Zo van, wie zeggen dat je... Ze geven in principe wel een garantie. Ze zorgen wel dat ze die te zien krijgt. Oké. Die begeleiders zo, die weten wel hoe ze zitten Ja. en hoe ze her moeten. Dat Ja. is bij alles natuurlijk. Oké. Dus, Wat grappig, je ziet volgens mij wel echte gezelligheidsmensen. Levensgenieters. ja, maar precies, dat moeten ze wel doen in het leven, toch? Ja, maar niet iedereen kent dat. Ja, maar goed. Ik vind dat ze dat moeten doen. Het leven is maar kort. Hey, en even nog over die werk, want dat vind ik Mhm. interessant. Wat zei ze nou? Psychogeriatrisch werk? Ja. Werken met dementerende mensen? Ja. Betekent dat dat ze ook iedere dag bij mensen aan het bed stiers? Om het zo Ja. maar eens te zeggen, bij de mensen op de kamer komt? Ja, ik ben sowieso cliëntbegeleider. Cliëntbegeleider staat ervoor ook voor de cliënt ervoor zijn, maar ook voor de familie. En zijn naasten natuurlijk. Dus de best aan bezig in de zorg, maar de best ook tevens bezig om het zo goed mogelijk te gaan laten verlopen met de Oké. cliënt. En dan bijvoorbeeld met dementerende mensen hebben vaak ook het gedrag. Dus dan moeten ze ook inspelen op het gedrag. En dat is mijn expertise op dit moment. Oké. Ja. Ben je verzorgende of verpleegkundige? Nee, ik ben IG en met daarbij heb ik wel allerlei opleidingen gedaan. Oké. Ja. Het lijkt me wel een uitdaging om ook de intermediair te zien tussen de cliënt en de familie. Want Ja. de familie krijgt natuurlijk niet alles mee wat je wel meekrijgt. Ja. En dan Ze moest kunnen wel met lezen altijd. Hè? in de rapportage. Ja. En iedere dag kan weer anders zien hè, bij een cliënt. En dus is een verschuiving natuurlijk, want Mhm. mensen weren niet meer beter, ze Nee. weer alleen maar Ja. slechter. Ja, het is hun laatste fase. Hè? En sommige mensen wonen bij ons 4-5 jaar. Maar er zijn ook mensen die wonen maar 2 weken of 3 weken bij ons. Ja. Dus het is wel dat mensen veel langer thuis blijven op dit moment. Waardoor dat ze minder goed binnenkomen. Mhm.
Eerder kreeg ze best wel mensen die wat nog best groot waren en woont ze nog heel veel met koos. Maar doordat ze veel langer thuis blijven, ja, is dat soms heel moeilijk. Ja. Kent ze dan nog en ik zelf merken dat als ze ouder wordt en dan zit ze in die branche met die werk, dat ze blijven als ze even kan opladen in Turkije of in Zuid-Afrika? Of... Ja, ik denk dat dat iedereen heeft. Of ze nu in een winkel werkt of stratenmaker of... Maar als ze jonger is, heeft ze denk ik meer energie. Nou, weet je niet. Valt dat mee? Ik heb het gevoel dat ik best wel nog genoeg energie heb. Okay. Nee, omdat ze zei op Mallorca halen we ook niet meer alle dagen door. Nee, maar goed, maar als ze iedere dag moest gaan doorhouden, nee, oké, dan best ze wel die leeftijd voorbij. Ja, dat merk ze wel. Betekent ook dat ze niet werken nog altijd met veel plezier en passen? Ik wel, absoluut. Ja, ja.